Alistair, de weging zit erop. Hoe voel je? Ja, voel me goed. Het is een iets andere vechter, ietsje anders, maar ons plan is gewoon hetzelfde. We gaan gewoon slopen. We gaan gewoon ons ding doen. This is a fight where the game plan is very important, right? And that's what this week's been about. It's just the drilling the game plan, the constant reminders of kind of the direction that we plan on steering this fight and the places where we plan on you know, the changes weren't that drastic between the two opponents. There were changes, and you know, that for some fighters that could have been a big deal. For Alistair, it's not. He's a professional. I'm always impressed with the way he handles, you know, all of the little details and the stresses of the fight business. The only stressful part was when we didn't have an opponent, when we didn't know if we were going to get to fight, and then as soon as another name came through, it was like, cool, let's watch some tape, let's figure out the adjustments we need to make, and let's get back to work. And it was literally that easy. You know, nothing in the fight game is easy, but let me say this, it was literally that simple, right? Who's the new guy? What do we need to do? Let's get to work. Ik ben ook heel blij dat Roosstraak deze partij heeft aangenomen. Het was toch erg triest wat er met Walt Harris gebeurd is. Dus die partij, ja, dat stond even op losse schroeven. Dus ik ben blij dat hij hem aangenomen heeft. Goede winning streak. Het is een hele interessante partij. Ik heb er heel veel zin in. Het is ietsje anders, omdat je al beide Nederlands praat. En dat is al een hele tijd niet geweest. Misschien wel heel lang zo. Nou ja, goed, de laatste keer was Stefan Struve, dus dat is 2014. En dat was ook wel een beetje, maar goed, daarvoor, ik heb natuurlijk het begin van mijn carrière heel veel met Nederlands gevochten. En mijn carrière was in Nederland, sowieso kickboxpartij en K1-tijd. Dus ja, nou ja. Ik denk dat elke wedstrijd belangrijk is, ook met name omdat hij natuurlijk ook op leeftijd is. We hebben nu bijgetekend voor 6 partijen, waar ik erg blij mee ben. Of dit de laatste 6 zijn, ja, hoe tells hoe, wie zal het zeggen, dat weet ik niet. Voorlopig is zijn lichaam goed, hij heeft er nog steeds zin in. Ik denk dat dat ook het belangrijkste is, hè. Hoe hongerig is iemand nog. Hij traint met veel plezier, hij geniet er nog steeds van. Dus ik denk, ja, ga met die banaan en in ieder geval eerst focus op deze 6 partijen en dan kijken wat er gebeurt. This is one of those fights where we have lots of ways we can win. I'll put it that way, right? We believe that this opponent has maybe 1 or 2 ways he can win. So we'll steer the fight in those directions that you know, that favor us. Yeah, because I wasn't aware of the rivalry there. He said that the rivalry doesn't affect him. He said that, you know, the Dutch depend on that country for some of their best soccer players and things like that. And he says that, you know, there's a brotherhood between the two countries rather than a rivalry. Wil je de volledige versie zien? Ga naar kijk.nl. Je ziet meer met Kijk.